We kregen een mailtje met die vroeg inderdaad af voor hoe je komen. Nou, PNM-moes, Panningen, Toddenzek, Goeie Doel. Dus er was geen enkele reden om nee te komen. Wat heb je met Peel en Maas? Nou, we merken altijd dat als we in Peel en Maas optreden, of dan nou Helden, Panningen, Graafschok of we dan ook in de gemeente optreden, dat ze ons nummerspunt eigenlijk heel goed kennen. Dat ze fantastisch goed meedoen en dat we zelf heel veel lol in beleven. Dus, en we hopen, ja, het merkt gewoon dat het heel ontiegelijk goed en leuk leeft. Dat men echt heel vastgenomen viert. Nee, de 11e is het weer begonnen. En vanaf de 11e zien we weer elk weekend op paard. Mogen we weer op paard door de ganse provincie. En dat is voor ons genieten en hopelijk voor de mensen ook. Dus, Want je mag echt op paard, zeg je ook, hè? Ja, maar dat is ook zo. Ik bedoel, de wens ooit een keer zijn LVK in 2007 en dan ineens zijn meer mensen in de provincie liggen en gewoon ze dich bellen en vragen wil ze komen. En dan, ja, wij zien het als meugen. Dat is, ja, ik vind eer dat wij dat meugen, dat het zover is gekomen. En de LVK-inzending, duidt het ook goed? Ja, nou, maandag kregen we te huren of we in de halve finale zitten. Dus we zitten een beetje in spanning nou. Het blijft altijd spannend, hè. De begint van gaans van onderaf aan en de hoofdstuk bij de laatste 60 zit. En vandoor gaan we weer verder kijken. Wij vinden dat we een leuk liedje hebben en hopelijk vinden meer mensen dat. Ik rammel van de dood, van de streek die is achter de bocht. Ik rammel van de dood. Ja la la la, hey hey, ja la la la, hey hey. Ik rammel van de dood. Ja la la la, hey hey, ja la la la, hey hey. Ik rammel van de dood. Ja la la la, hey hey, ja la la la, hey hey. Ik rammel van de dood. Van de streek die is achter de bocht. Ik rammel van de dood. Van de streek die is achter de bocht. Ik rammel van de dood. Yeah! Hey! Toddenzek, ik rammel van de post.